Voor de meeste crossers, ja, gewoon een leuk weekend, afsluiting van het seizoen. Nog even de strandcross van Vlissingen. Met de familie, bekenden en een leuk weekend van maken. Lekker eten in de stad. En dan op een leuk parcours, een uitdagend parcours. Voor heel veel mensen nog gewoon een lekkere dag motocross. Dit is een behoorlijk groot evenement en ongeveer op 2/3 van bijvoorbeeld het bevrijdingsfestival op 5 mei. Dus een behoorlijk groot evenement voor ons met vele risico's. Die we met een hele grote groep vrijwilligers inderdaad bemannen. Hoe voelt het nou, nu we hier zo staan de laatste keer? Oh, nou, ik ben er eigenlijk niet zo mee bezig. Ik heb eigenlijk mijn dingen gedaan in die paar dagen. En ik vind het eigenlijk wel goed zo. Ik kijk altijd wat er gebeurt en dingen die op een gegeven moment gevaar kunnen opleveren. En dan eventueel chauffeurmachinisten daarbij inschakelen, zodat het wat minder gevaarlijk wordt. In de begincrossen was het altijd zo spectaculair mogelijk. Maar in de loop der tijd hebben we dat toch wel een beetje aangepast dat het eigenlijk voor iedereen zou moeten kunnen. Ja, hartstikke leuk, hartstikke mooi. Ja, mooi weer ook, dus dat scheelt ook natuurlijk veel. Maar nee, ik vind het hartstikke leuk, ja. Nou ja, hier aan de waterkant, dat is toch prachtig? En dat je die boten voorbij ziet varen en zo. Ja. Hey? Dus het is allemaal prachtig hier met al die mensen. Ja, we proberen dat nog vele jaren te doen natuurlijk. En, ja, wat ik zeg, ik denk voor Vlissingen ook een heel uniek evenement en een goede exposure richting de rest van Nederland. Ik hoor al van die grote verhalen van Sjaak. Ja. Jullie rooien dat met z'n tweetjes, dat parcours? Nou, dat hebben we inderdaad al die jaren gedaan, ja, met 2 man. Dus ja, heel wat werk. Maar ja, nou komen er nieuwe bij, dus dan wordt het waarschijnlijk voor ons ietsje lichter en makkelijker. Dus. Als bestuur willen we deze mensen hartelijk danken. En ja, ik hoop ze nog vele jaren hier op het strand mee te mogen maken. Nou, dit was hier de hoofdinhuldiging. Ik wens u allemaal thuis tot een volgende keer. Tot ziens.